welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik het hebben over 10 producten die ik niet meer ga kopen. Ik hoef ze niet meer, voor welke reden dan ook. Om geld te besparen, gewoon omdat het me niet meer boeit. Het kan echt verschillende redenen hebben. Ik vind ook dat ik persoonlijk te veel geld spendeer. Ik wil ook een beetje wat gaan minderen met geld spenderen en iets meer minimalistisch leven of zo. Niet dat ik helemaal zo een minimalist word of zo, maar I can take it back a notch. Ik kan echt wel een stukje teruggaan. Dus ik heb hier vandaag 10 producten waar ik niet meer mijn geld aan ga besteden. Ook misschien handig voor jullie, dan heb je ook een beetje inspiratie om wat minder geld te besteden. En dan hou je ook weer wat meer geld over. En ik denk dat wij dat allemaal hebben, want ik denk dat er echt niemand is die geld te veel heeft. Dus ja, dat is wat we vandaag gaan doen. Ik heb een heleboel van dit soort video's gezien online met 10 producten die ik niet meer koop. In sommige video's hebben ze het over 50 producten die ze niet meer kopen. Ik vond het best wel handig, omdat ze geven ook heel vaak een alternatief en zo. Dus dit zijn eigenlijk best wel handige video's. Ik heb ze nooit echt eerder gezien. Dus dit is echt weer helemaal iets nieuws voor mij. Dus ik hoop dat jullie zo'n video ook leuk vinden. Vind je het nu al leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze fantastische video. Oké, ik zal even beginnen met te vertellen over mijn make-up. Deze make-up heb ik gemaakt in mijn laatste video. Waarin ik allemaal nieuwe make-up en kleding heb gereviewd. Dus daarin kun je zien hoe ik dit helemaal heb gecreëerd. Wat heb ik op mijn lippen? Een matte liquid lipstick van Be Creative Makeup in de kleur 007 Soulmate. En daar ben ik overheen gegaan met deze lipgloss van Wet n Wild x Bradman Rock. En dit is in de kleur Freaky. Dus dat heb ik nou op mijn lippen. Oké, het eerste product waar ik geen geld meer aan ga besteden, tenminste niet heel veel geld, zijn dure mascara's. Ik ga geen dure mascara's meer kopen, heb ik al een hele lange tijd niet meer gedaan. Daar heb ik een aantal redenen voor. De grootste reden is dat ik altijd nep wimpers draag, dus voor mij heeft het niet echt nut om 30 euro te gaan betalen voor een mascara. Als ik toch nep wimpers eroverheen plak, plus ik heb hele slechte wimpers, hele korte wimpers, ook weinig haartjes. Dus ja, voor mij maakt het niet echt uit of ik nou een hele dure mascara gebruik of een hele goedkope. Ik heb van allebei de categorieën wel hele goede mascara's. Als jij hele mooie lange wimpers hebt en nooit nep wimpers draagt, dan begrijp ik volkomen dat jij wel iets meer zou investeren in mascara's. Ben jij dus zo'n persoon die wel gewoon goede wimpers heeft en geen nep wimpers draagt? Dit zijn mijn 2 beste dure mascara's. De Benefit Bad Girl Bang mascara is super super goed. Ik gebruik die ook heel vaak voor de onderste wimpers, want hij heeft zo'n hele dunne applicator, zie je dit? Echt ideaal voor de onderste wimpers. Echt een hele, hele fijne mascara. Ook heel veel volume. En de Clarins 4D mascara. Deze heb ik net nieuw. En deze is ook echt amazing. Ook wel weer super duur. Maar heel erg fijn. Deze heb ik allebei gekregen gratis in PR. Ik zou hier dus geen geld meer aan besteden. Als ik geen nep wimpers zou dragen en mooie wimpers had gehad, dan had ik dat wel gedaan. Dan zijn dit echt 2 mascara's waaraan ik zeker mijn geld zou besteden. Super goede mascara's. Maar omdat ik dat dus niet heb, heb ik hier een heleboel goedkope alternatieven. De meest goedkope is mijn Essence Princess Lash mascara. Ik koop altijd de groene. Iets van 3-4 euro. Super, super fijne mascara. Ook voor de onderste wimpers. Ik heb hier de Happy Go Lash van de Body Shop. Ook echt een hele fijne mascara. Hij geeft lekker veel volume. Kost wel iets meer dan die van Essence, maar ik vind hem ook echt toppie. En absoluut ook niet heel duur. En de Maybelline Sensational mascara. Als je volume zoekt, dan is dit echt de mascara voor jou. Ook lekker betaalbaar. Heeft een beetje een andere soort applicator. Deze vind ik iets minder fijn voor de onderste wimpers. Maar voor de bovenste wimpers echt amazing. Hij pakt ze ook helemaal zo goed vast. Dus met al deze goedkope, betaalbare, goede mascara's. Ja, ik ga geen dure mascara's meer kopen. Nummer 2 op de lijst dat ik niet meer ga kopen is oogcreme. Ik weet dat oogcreme iets is wat voor een heleboel mensen werken. Vooral voor de wat oudere mensen onder ons. Of mensen die gewoon hier een hele droge huid hebben. Ik heb dat allemaal niet. Ik heb echt gewoon een goede huid. Dus oogcremes, ik zie nooit echt verschil of zo. Ik heb ze heel vaak geprobeerd. Heel lang geprobeerd. Ik heb er ook een aantal gekregen in PR die ik dan gewoon heb getest. Maar ik zie niet echt verschil of zo. Ik weet niet wat het is. Ik heb hele goedkope gehad. Hele dure. Ik denk dat ik het gewoon niet nodig heb. In ieder geval nog niet. Dus ja, ik koop geen oogcremes meer. Omdat het voor mij ja, gewoon totaal niet werkt. Ik heb gewoon ook al mijn andere crèmes. Mijn gezichtscremes, mijn serums. Die ik ook allemaal gewoon hier aanbreng. Dus ik vind het niet echt meer nodig om echt een oogcreme aan te brengen, eerlijk gezegd.
Nummer 3 op de lijst is iets wat ik al een lange tijd niet meer koop. En dat is de originele beauty blender. Dus gewoon de echte beauty blender van 20 euro. De originele. Die is by the way echt amazing hoor. Daar niet van. Hij is echt super fijn. Maar er zijn zoveel alternatieven jongens. Het heeft voor mij echt absoluut waar geen nut meer om 20 euro te betalen voor een spons. Dat heb ik wel lange tijd gedaan. Omdat ik toen gewoon geen betere kon vinden. De beauty blender was echt by far de beste. Dus toen had ik er nog echt gewoon 20 euro voor over. Nu niet meer. Nou heb je de NYX Cosmetics spons. Dat is mijn nummer 1 spons. Die vind ik echt amazing. Je hebt de Maria Malky spons. Ook echt super goed. De Real Technique spons. Ook super super goed. Het zijn allemaal super goede sponsen. Die echt een stuk goedkoper zijn. En echt gewoon even goed zijn als de beauty blender. Dus ik besteed geen euro meer aan de originele beauty blender. Ondanks het feit dat ik hem wel heel erg goed vind, is er gewoon zoveel meer dat even goed is. Dus ja, het heeft voor mij dan niet echt meer nut om veel geld te besteden daaraan. Nummer 4 op de lijst is designer kleding. Ik besteed geen geld aan dure kleding. En met dure kleding bedoel ik echt designer kleding. Dus Louis Vuitton, Gucci, Prada, Chanel. Ik heb het niet over de accessoires. Als het gaat om accessoires heb ik dat er nog enigszins af en toe wel voor over. Een tas, schoenen, dat soort dingen. Maar kleding absoluut niet. No. De reden daarvan is, ik vind het gewoon onzin. Er is zoveel goede kleding gewoon bij de Zara en zo. Waarom zou ik in hemelsnaam 1200 euro besteden aan een trui? Ik vind dat gewoon echt nergens voor nodig. Af en toe vind ik het ook een beetje ego. Mensen hebben gewoon een groot ego en willen gewoon laten zien van, kijk mij, ik heb dure kleding, ik heb zoveel geld. Like, nobody cares. Ik kan het betalen, ik wil het niet betalen. Ik besteed liever 1200 euro in de Zara en dan heb ik superveel kleding dan aan één kledingproduct van Gucci. Dat vind ik het echt absoluut niet waard. Ik heb ook echt absoluut geen groot ego. I really don't care. En ook een grote reden is dat ik niet heel lang met kleding doe. Ik wissel best wel vaak van kleding. Ik ben niet zo'n persoon die 3 jaar doet met 1 trui of 1 broek. Dus als ik een broek zou halen van 800 euro, dan draag ik hem 2 keer. En dan draag ik hem daarna niet meer. Omdat ik er dus van hou om steeds af te wisselen en andere kleding aan te doen. En dan vind ik dat ook echt gewoon rete zonde. Dus ja, dat zijn de redenen dat je mij waarschijnlijk nooit in designer kleding zult zien. Nummer 5 op de lijst en dat is een grote portemonnee. Ik heb die nog steeds. Ik ben er helemaal klaar mee. Mensen, you don't need it. Je hebt echt geen grote portemonnee nodig. Ik merk ook dat als ik een grote portemonnee heb, ik draag altijd best wel kleine tasjes. En dan is die helemaal vol met alleen maar mijn portemonnee. Ik gebruik ook eigenlijk basically alleen maar mijn pinpas. En mijn ID, rijbewijs moet ik altijd bij hebben. En that's it. Dus waarom heb ik die hele grote portemonnee? Ik heb ook nooit contant geld, nooit cash geld, muntjes, briefgeld heb ik eigenlijk bijna nooit. Dus voor mij is het veel meer praktisch als ik gewoon een wat kleinere portemonnee gebruik. Sterker nog, ik wil gewoon helemaal stoppen met een portemonnee en gewoon een pasjeshouder nemen. Dit was een idee van een vriendin van mij die zei mij, Sarah, waarom gebruik je gewoon niet een pasjeshouder? Het kwam helemaal niet in me op. En ik dacht echt, ja, waarom gebruik ik gewoon een pasjeshouder. Het scheelt mij zoveel plek in mijn tas en ik gebruik eigenlijk alleen maar mijn pas om te betalen en zo. Dus voor mij heeft het geen nut meer om een grote portemonnee te gebruiken. Waarom heb ik die nog? I don't know. Nummer 6 op de lijst is dure lingerie. Dus BH's, ondergoed, wat mooiere lingerie, wat dan ook. Ik besteed daar gewoon niet veel geld uit. Leuk verhaaltje. Ik was laatst met mijn vriendin bij de Hunkemoller. En ik zag zo'n setje van echt een totaal normale basic ass BH en ondergoed erbij. Het was zo'n setje. Het was ook wel los te kopen, maar het is altijd leuk als een setje. Ik koop altijd alles als setje, want dat vind ik dan leuk. Het was 40 euro voor allebei. Ik vond dat duur. En mijn vriendin keek mij echt aan van, Sarah, 40 euro voor gewoon een lingerie setje bij de Hunkemoller is gewoon doodnormaal. Voor de Hunkemoller is dat ook echt doodnormaal. Ik vind dat te duur. Ik weet niet of er mensen zijn die dat ook te duur vinden. 40 euro voor 1 ondergoed, voor 1 slipje en 1 BH. Ik zou dat er niet aan besteden. Ik ben wel zo'n persoon die echt 40 euro besteedt aan 1 lipstick. Het is ook maar wat jij belangrijk vindt. Maar ondergoed, wie ziet het? Niemand die het ziet. Ik heb geen man of zo. Als je nog bent getrouwd, dan is er nog iemand anders die het ziet.
ziet. Dat ben ik niet. Dus ik besteed liever 40 euro bij de H&M. Ik ben toen ook echt naar de H&M gegaan. En toen heb ik voor 10 euro zo'n ondergoedset gekocht van 3 slipjes en een BH voor 15 euro. En ik dacht, ja, dit zijn dus de prijzen die ik wil zien. Ik ga geen 40 euro besteden aan 1 slipje en 1 BH. Dat doe ik gewoon niet. Ik weet niet of ik de enige ben, maar je ondergoed, men ziet het niet eens. I don't care. En de kwaliteit vind ik ook niet per se zoveel beter dat ik het ervoor over heb. Want ik heb een aantal ondergoed van de Hunkemöller. Ik heb ondergoed van de NBH's van de Primark, van de H&M. En het is zeker niet dat ik de Hunkemöller zoveel beter vind in kwaliteit dat ik iets heb van ik vind het waard. Dus ja, dure lingerie koop ik persoonlijk gewoon absoluut niet. Nummer 7 op de lijst is goedkope sheet masks. Dus van die velletjes, van die maskertjes die je op je gezicht doet, eventjes laat zitten en eraf haalt. En ik heb het echt specifiek alleen maar over de goedkope. Ik heb echt een heleboel maskers. Ik hou van gezichtsmaskers. Ik doe echt een masker om de dag op. Ik heb ook een heleboel verschillende. Ik heb gewoon normale maskers in een potje die je gewoon met een kwast aanbrengt. Ik heb ook sheet masks. Ik heb ook neusstrips. Ik heb echt van alles. En ik heb gemerkt dat de goedkope sheet masks echt een minimaal effect hebben. Je kunt, als je een sheet mask wilt gebruiken, kun je echt beter eentje pakken van Starskin of zo, die iets meer kost, want dat heeft meer effect. Die hele goedkope, die hebben of niet echt effect, of ze hebben maar voor eventjes effect. En dan is het gewoon een beetje alsof je gewoon een crampje opsmeert, die heel eventjes effect heeft en daarna niet meer. Dus ik vind het de hele effort niet waard. Dus goedkope sheet masks doe ik niet meer. Ik besteed liever gewoon iets meer geld. Ik adviseer sowieso het beste gewoon normale maskers, gewoon die in een potje zitten. Die heb je ook echt meer dan genoeg. Je betaalt dan wel iets meer. Alleen je kunt ze heel vaak gebruiken. Ik doe echt best wel lang met al mijn maskers die echt in zo'n potje zitten. Dus die sheet masks, ja, het is zo'n minimaal effect. Het is gewoon even voor een boost. En het heeft helemaal geen langdurig effect. En dat is wel wat ik zoek als het gaat om skincare. Ik wil echt dat het mijn huid goed bevordert. En dat doen die dingen gewoon niet. Het is gewoon eventjes leuk en whatever. Dus daar ga ik mijn geld niet meer aan besteden. Het volgende, nummer 8, is een verkeerde maat BH. Ik weet dat heel veel vrouwen dit doen. Heel veel vrouwen lopen rond met de verkeerde maat BH. Ten eerste, laat even gewoon je BH maat opmeten bij de Hunkemöller of zo. Heb ik ook gedaan en ik schrok me dood. Ik droeg dus echt de verkeerde maat, omdat ik gewoon echt dacht dat ik die maat heb. Mijn maat is cup E. Ik heb best wel een grote cupmaat. Ik heb E70. Cup E is niet makkelijk te vinden. Dus toen ik mijn echte maat wist, heb ik alsnog heel vaak gewoon cup D gehad. Want bij de meeste winkels, vooral als je dus niet veel geld wilt besteden aan lingerie, de Primark en de H&M en zo, het gaat meestal tot D. De Primark heeft nou ook zo'n plus size lingerie hoekje en daar gaat het tot G of zo. Dus dat vind ik persoonlijk echt heel erg fijn. Maar het is zo vaak dat ik gewoon geen zin heb om te gaan zoeken voor E en dan is dat er gewoon niet. En dan haal ik gewoon alsnog D en dan is het ook gewoon heel klein. Ik voel het ook gewoon, het zit helemaal niet fijn en toch doe ik het. Dus ik ga daar gewoon mee stoppen. Ik heb gewoon de beslissing genomen. Je zoekt echt gewoon de BH-maat die jou past. Het maakt zoveel verschil in comfort. Echt zo erg veel. En BH die niet goed zit, ook al heb je het misschien niet helemaal bewust door, onbewust zit je gewoon de hele tijd in ongemak. Dus ladies, haal voortaan gewoon je goede cupmaat. Als je het niet weet, ze kunnen jou gewoon super makkelijk opmeten bij een lingeriewinkel. Ze doen dan gewoon zo'n lintje. Helemaal gratis. Hoef je ook niks voor te betalen. Dus is ook echt helemaal niet veel moeite. En zorg er gewoon voor dat je met de juiste BH-maat rondloopt. Nummer 9 is goedkope telefoonopladers. Hoe vaak ik gewoon zo'n cheap-ass oplader heb gehaald bij de Action. Ik heb echt een dure phone. Ik heb de iPhone 11 Pro, volgens mij is dit. Of is het 12? Een van de twee. Een Pro is echt een super dure phone. En dan haal ik het gewoon in mijn hoofd om voor 2 euro zo'n cheap ass oplaaddraad te halen bij de Action. Ik had altijd gewoon iets van, ja, who cares? Waarom moet ik die dure hebben? Ik weet nou waarom. Ten eerste, die goedkope zijn echt slecht voor de batterij van je phone. Je batterij gaat er echt kapot door. Plus ze laden super traag. Je ziet echt het verschil als je gewoon de originele iPhone oplader gebruikt. Mijn phone is echt opgeladen in een half uur, jongens. Gaat echt super snel.
stijl, terwijl die van de Action en zo laden echt heel erg traag en zijn heel erg slecht voor de batterij van je phone. Dus ik doe het niet meer. Ik heb gewoon nou de originele oplader gewoon hier thuis. En ik heb er ook altijd eentje in mijn auto voor onderweg. En dat is ook gewoon de originele. Het is een beetje duur. Het is volgens mij iets van €30 of zo voor een oplader. Ik vond dat altijd echt aan de hoge kant. Daarom haalde ik ook gewoon altijd die cheap ass. En ze gaan langer mee. Die van de Action gingen altijd super snel kapot. Ik weet nog dat ik er ook gewoon 3 haalde. Omdat ik al wist, oké, ze gaan super snel kapot. Dus ik moet ook gewoon backup hebben. Dus uiteindelijk betaal ik volgens mij alsnog gewoon meer. Dus ik haal voortaan alleen nog maar de originele iPhone oplader. Als allerlaatste nummer 10 op de lijst is tassen. Ik ga gewoon stoppen met het kopen van tassen. Ik heb zoveel tassen. Elk formaat, elke kleur. Ik heb er zoveel. Uiteindelijk is er letterlijk volgens mij 1 tas die ik echt altijd draag. Echt eentje. En af en toe als ik me dan forceer om af te wisselen, pak ik een andere tas. Dus ik wissel een beetje af van letterlijk 2. Ik draag echt bijna altijd dezelfde 2. Want die matchen ook gewoon altijd met alles wat ik draag. Plus, ik heb gewoon geen zin om heel dat te veranderen van tas. Want dan moet ik de hele inhoud ook weer heel de tijd in een andere tas doen. Het klinkt als niet heel veel effort, wat het eigenlijk uiteindelijk ook niet echt is. Maar voor mij is dat helemaal zo'n extra stap waar ik helemaal geen zin in heb. Dus ik neig altijd gewoon naar dezelfde 2 tassen. Dus waarom koop ik nog nieuwe? I don't know. Ik hou er gewoon mee op. Pas als de dag aankomt dat ik echt elke dag een andere zou dragen, dan pas zou ik weer geld erin investeren. Maar nou, het heeft geen nut. Ik haal heel de tijd een tas en ik draag hem niet eens meer. Dus ja, dat is iets over het algemeen waar ik ook echt mee ga stoppen. Koop alleen nog maar dingen die je echt gebruikt. Hoe vaak wij, vooral bij vrouwen, dingen kopen, want het is in de sale of je vindt het wel leuk en uiteindelijk draag je het niet eens. Schoenen, kleding, tassen, kan het van alles zijn. Dus dat is ook echt een habit waar ik mee ga stoppen. Het scheelt me ook lekker veel geld. Nou mensen, dit waren dan de 10 producten waar ik mijn geld niet meer aan ga besteden. Ik hoop dat jullie hier iets aan hebben gehad en ik ook jullie een beetje heb gemotiveerd om iets meer op je centen te letten en niet allemaal geld op te maken aan onzin, want ik persoonlijk heb daar altijd best wel een handje van. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!